Hallo allemaal en welkom bij Doe Het Zelf Ideeën. Vandaag heb ik een nieuwe video voor jullie en hier laat ik een super leuke en makkelijk gehaakte sjaal. Het is een erg makkelijke, ja, eenvoudige loop en die doe je dan over je hoofd trekken. En dan ligt die erg makkelijk, ligt die erg fijn over de nek. En hij is ietsje groter dan hij hier lijkt, zoals je hem zo ziet liggen. En het is met een grote haaknaald gemaakt, dus 12, naald dikte 12. En welke wol ik daarvoor heb gebruikt, vertel ik jullie natuurlijk straks. Verder zie je hier nog een heel mooi patroon. Het lijkt een beetje alsof het gebreid is, maar ik heb het dus gehaakt. En hoe ik dat precies heb gedaan en met welke bolwol, laat ik je nu zien. Dan gaan we verder met deze grote bolwol. Het is van Lion Brand. Verder is het 170 gram en 97 meter lang, de hele bol. Het is voor naalddikte 9 mm geschikt. Ik gebruik eigenlijk voor dit patroon nog een grotere naald, oftewel de naalddikte 12 gebruiken. Functioneert echt goed, vind ik. 88% acryl en 20% wol is het materiaal. En verder is het een erg leuke kleur roze. De kleur is 103 en het heet Blossom. Dus ja, erg leuk. Hier ziet het allemaal eruit. En dan gaan we natuurlijk beginnen met de binnenkant. We halen natuurlijk altijd het binnenste eruit, het middelste. Vanuit daar gaan we dan beginnen met deze mini loop sjaal. Zo, dan gaan we dus hier zo, hebben we ook nog een meetband nodig. Die hebben we nodig om te kijken of de loop wel groot genoeg is. Dat hij wel om ons hoofd en mooi om onze nek past. Ik ga voor ongeveer 55 centimeter voor de lengte. En dan beginnen we dus met losse steken. En dat doen we dus hier zo met 1, 2, 3, 4, 5. En hier zie je nu direct al hoe groot de steken zijn. Ik ga het eventjes opmeten en hier zie je dus, ik heb hier zo even kijken. Hier heb ik er 5 gehaakt en ik heb al 8 centimeter, dus elke steek is al groter dan 1 centimeter per stuk. Dus het gaat heel snel. En ja, ik kan wel gaan tellen, maar ja, we gaan gewoon tot met de 50 of 55 centimeter en dan blijf ik gewoon telkens even meten. Zo, even wat wol ophalen. Zo, dan hebben we dus hier zo gaan even kijken hoe lang we hebben. We zijn er nog niet helemaal, denk ik. Maar we gaan even kijken hoeveel we al ongeveer hebben. Met een meetband. En die staat op. Even mooi zorgen dat het netjes recht ligt. Opmeten. En ik ben nu bij ongeveer iets meer dan 40 centimeter. 43 ongeveer. Dus we moeten nog heel eventjes een stukje tot 55 centimeter. En die ga ik nog even maken. Zo, gaan we nog een keertje meten. Zo, en hier hebben we nu dus ongeveer 55 centimeter ongeveer. Dus ja, dat past heel erg mooi. En gaan we dus nu dus verder met de sjaal zelf. En dat betekent dus dat we dus hier zo loop sjaal, betekent dus dat we eerst een cirkel maken. En dat betekent dus dat we hier zo de beide uiteindes naar elkaar toe brengen. En die gaan we aan elkaar vastmaken. Maar eerst gaan we even kijken of hier zo het patroon mooi recht ligt. Dat er geen verdraaiingen in zitten. Dus dat is niet het geval. Dus dan kan ik het aan elkaar vastmaken. Dat doe ik dus hier door de naald in te steken in de eerste steek die ik heb gehaakt. En dan haal je dan de draad doorheen. Zo, dan heb je het eigenlijk al aan elkaar verbonden. En kunnen we verder met de eerste rij. Het eerste patroon. Dat doen we met 2 losse steken. Dat beginnen we bij elke keer. En dan gaan we verder met halve stokjes. Dat betekent dat we omslag nemen. In de volgende steek insteek. En we doorheen haalt. En dan door alle 3 halen. Omslag in de volgende steek. Draad halen. En door alle 3 op de naald. Omslag. In de volgende steek insteken. Draad halen. En door alle 3. En zo maak je dus de hele tijd halve stokjes over de gehele rij. En dat gaan we dus nog eventjes doen. En dan zie ik jullie straks bij de volgende rij. Zo, hier heb ik dus de hele rij gehaakt. Ik heb hem dus compleet met halve stokjes heb ik hem, afgemaakt. En hier zijn we dan aangekomen bij de volgende stuk waar we de, ja, waar we dus een cirkel aan elkaar moeten verbinden. En dan hier zo gaan we dan hier achter insteken. Dat betekent dat we hier zo het patroon hebben. Hier hebben we dus het bovenste steek en daar achterin steken we in. En daar maken we de boel dicht met een halve vaste steek. Zo, nu zijn het begin en het einde aan elkaar verbonden en zijn we dus aan het begin van de volgende rij aangekomen.
En hierachter gaan we dus telkens in voor de volgende keer voor die kleine boogjes achter de steken van de voorgaande rij. Zo krijgen we een bijzonder patroon. En we beginnen met 2 losse steken. En dan gaan we verder met hier zo achter in te steken. En met halve stokjes te haken. Zo, omslag. Dan steken we hem hier achter in. En door alle 3. Omslag, insteken achterin. En door alle 3. En zo krijg je dus telkens van die stokjes en die krijg je hier achter. Je hoeft niet daar per se te zoeken. Je hebt hier zo heb je de steken van de voorgaande rij. Daar ga je hem achter met de kop van het naald ga je achterin. En dan, dan gaat hij er zo in. Dat is heel simpel. Hoef je niet te veel van na te denken, niet veel voor te zoeken. En hier zo heb je dus dat soort verloop aan de voorkant. En dat krijg je dan heel leuk. En dan, dat heb je dan bij elke rij straks. Dus dan ziet het er net uit alsof het een soort van gebreid is. En dat gaan we dan even maken over de gehele rij. Zo, dus we steken er telkens in. En daarmee gaan we dan zo verder met halve stokjes. Zodat het verloop naar voren valt. Zo, dan zijn we weer aangekomen bij het einde van de tweede rij. En dat betekent dat ik hem hier dus weer aan elkaar moet vastmaken. Ik heb hier dus de ketting van een losse steek. En daar steken we achter in om het eventjes vast te maken. Ik trek hem heel even aan dat het iets strakker zit met een half vaste steek. En dan kunnen we gewoon weer verder met de volgende rij. En daar doen we dus telkens hetzelfde. We beginnen dus telkens met 2 losse steken. En dan steken we achterin met halve stokjes. En dat gaan we dus doen door alle overgangen per rij en verder met halve stokjes. En dat doen we over de gehele bol wol. Zo, hier zijn we dan met het eindresultaat. Ik heb een heel aantal aan rijen gehaakt en dat is ongeveer 25 tot 26 centimeter hoog. Ik heb niet zo heel veel wol meer over, in ieder geval niet genoeg voor een extra rij. En ik ben hier zo, ben ik alweer mijn einde van de laatste rij. Er zijn een paar steken losgemaakt, dus die ga ik nog even afmaken met een stukje halve vaste stokjes, of halve stokjes, sorry. Zo, dan gaan we dus eventjes zorgen dat hier mooi aan elkaar verbonden wordt met een halve vaste steek. Hier zo steken we dus achter weer in. Trekken we de boel iets aan, dat het mooi strak blijft. Dan haken we het mooi samen. En dan maken we nog even een rij ter afsluiting. En dat betekent dat we het begin en het einde een beetje hetzelfde patroon krijgen. Dat doen we niet met halve stokjes, maar met gewone vaste steken. Daarvoor heb je dus niet de hoogte die je krijgt met halve stokjes. Maar je krijgt wel een mooie afsluiting. Want het V-patroon blijft dan aan het einde zitten. En daardoor ziet het er een beetje hetzelfde uit als in het begin. Hier zo hebben we dan 1 losse steek aan het begin. En dan gaan we hier zo telkens achter elke steek, achter steken we in voor vaste steken haken. En dat doen we dan over de gehele rij. Totdat dus dit dus het einde is van deze loopshaw. En ja, hier zie je dus ook al heel mooi dat het patroon zo ontstaat als een mooie afsluiting. Niet meer de hoogte, maar wel mooi de afsluiting. Zo lijkt het een klein beetje op het begin zoals ik had gezegd. Dus dan heeft het mooi een beetje hetzelfde, dezelfde look met een klein beetje afstand tussen de eerste halve stokjes. En dat gaan we dus eventjes haken. Zo, dan zijn we dus hier bij het einde aangekomen van de laatste rij met vaste steken. Ik heb hier dus de halve steek die ik de losse steek die ik net heb gemaakt aan het begin. En daar haak ik nog even in om die dus vast te maken aan elkaar. En daar trek ik dan de hele draad doorheen om het dus mooi aan te trekken. Die kan ik dus trekken voordat die helemaal klaar is. Die kun je natuurlijk ook weer eens afknippen. Niet te kort, want deze draad wordt nog vernaaid. En hetzelfde geldt voor de begindraad. Die wordt ook nog vernaaid. En dan is de loopshaw helemaal klaar. Helemaal mooi dik en erg makkelijk om te haken zoals je ze hebt gezien. Erg makkelijk die gewoon over je hoofd kan trekken. En je hebt het dan mooi lekker warm. Het gaat weinig wind doorheen door het patroon. En ik vind het ook super leuk uitzien. Klein beetje lijkt het uit alsof het gebreid is. Dus erg leuk. Erg lekker warm voor de herfst en de winter. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Zo ja, laat een blauw duimpje omhoog achter. Wil je weten hoe je andere dingen breidt en haakt? Neem dan een kijkje op mijn kanaal. En abonneer graag om altijd op de hoogte te blijven van nieuwe video's. En dan zie ik je graag de volgende keer bij Doe Het Zelf ideeën. Tot dan. Doeg!